Zorghuis geopend. Start avondvierdaagse. Het is vandaag 7 juni en dit is het Pelemaasjournaal. De mogelijke verhuizing van Action naar bedrijventerrein De Brier is definitief van de baan. De gemeente Venray wilde de winkelketen aanvankelijk wel toelaten in een leegstaand winkelpand aan de Zuidsingel. Ondernemersvereniging Venray Centraal verzette zich fel en haalde uiteindelijk haar gelijk bij de rechter. Door de uitspraak van de rechtbank moest de gemeente een nieuw besluit nemen. Dat is nu gebeurd. In tegenstelling tot de vorige keer valt het negatief uit voor Action. De gemeente moet aan Venray Centraal €437 betalen voor de gemaakte juridische kosten. Onlangs heeft Action het pand aan de Kempweg verlaten. De nieuwe en ruimere winkel is vorige week geopend op een steenworp afstand aan het Gouden Leeuwplein. Donderdagavond werd het Zorghuis officieel geopend. In het bijzijn van de organisatie en de vele dorpsgenoten die een steentje hebben bijgedragen, was het een drukte van belang. De vlag kan in top. Een droom is werkelijkheid geworden. IJsselstein heeft zijn Zorghuis. Met de officiële opening werd een project wat het dorp jarenlang koesterde afgesloten. Voor de initiatiefnemers en karttrekkers een hele verandering. En misschien wel tijd voor een nieuwe uitdaging. Hoe voelt dat? Een beetje loslaten. En loslaten is altijd moeilijk. Zeker als er iets in de wereld is gezet waar je met hart en ziel en passie aan gewerkt hebt. En ja, dan moet je het loslaten en dan is het... aan de ene kant is het ook wel heel fijn. Omdat je weet, het staat goed op de rit. En het gaat goed lopen. En daar zetten weer een nieuwe ploeg mensen klaar die het goed op gaat pakken. Dus dan is het loslaten minder erg. En dan is zo'n dag eigenlijk een hele mooie dag. Op de achtergrond, het is vandaag een dag. Is dat ook zo? Het is een geweldige dag voor ons, ja. Na 7 jaar met het Zorghuis bezig te zijn geweest, is dit een geweldige dag. De opening van het Zorghuis. En hoe valt er een enorme last van je af? Jazeker. Ja, alles klopt vandaag. Het weer, het Zorghuis, van de mensen die komen, iedereen blij van, ja, wat wil je nog meer? Goeie symposium gehad, ja, dat is schitterend. Ja, echt. Toetje of een slagroom op het toetje. Het project is van en voor het dorp en leeft heel erg in de hechte gemeenschap van IJsselstein. En hoewel de taak van het bestuur er nu op zit, gaat men daarom niet stilzitten. Het bedrijvenzorghuis begint nu pas. En het bedrijvenzorghuis zal de ondersteuning van de gemeenschap zal die echt keihard nodig hebben. Want er komen tegenslagen. PGB die zal wegvallen, die zal minder worden wellicht. Er zijn regels die kostenverhogend gaan werken. En dan op dat moment heeft het Zorghuis gewoon die steun nodig. Kun je het zo zeggen dat het Zorghuis het antwoord is op de bezuinigingen van de regering op medische zorg? Ja, ik denk het wel. Omdat wat je eigenlijk doet is, van vroeger uit was het zo dat de buurt die zorgde voor elkaar. Overheid heb je keihard nodig, want er zijn gewoon een aantal kwaliteitseisen. Je moet die zorg gewoon organiseren. En dat moet je gewoon vanuit de overheid regelen. Maar tegelijkertijd die aandacht en het saamhorigheidsgevoel en zorgen dat mensen blijven deelnemen aan die gemeenschap, dat moet je toch bij de gemeenschap zelf leggen. Inmiddels draait het Zorghuis al enkele weken en zijn de taken voor de woonbegeleiders ook duidelijk geworden. Het begeleiden van de dementerende ouderen bij het wonen. Dus het koken, het poetsen, met de mensen naar de kapper, met de mensen boodschappen doen en ja, alle dagelijkse taken van een gezin. En je woont ook nog in het Zorghuis? In of aan, net hoe je het bekijkt. We hebben 1 deur wat ons scheidt tussen ons privé en het Zorghuis. En hoe gaat dat? Goed, het is, we moeten nog de mix vinden tussen privé en werk. Maar dat is altijd lastig, maar dat gaat goed komen. Hoewel de officiële opening pas donderdag was, draait het Zorghuis dus al enkele weken en hebben ook al veel bewoners hun intrek genomen. Op het moment hebben wij 3 bewoners al in het Zorghuis wonen. En wij zorgen gewoon dat de bewoners zich lekker thuis voelen. En we begeleiden ze met de dingen die ze nodig hebben. En gewoon zorgen dat ze zich lekker voelen. Ja. Is er nog ruimte voor nieuwe bewoners?
Ja, er is zeker nog ruimte voor nieuwe bewoners. Mensen die op zoek zijn naar een mooie plek in een dorp in IJsselstein. Die kunnen zich aanmelden bij ons via de site. En die gegadigden moeten er wel snel bij zijn, want vol is vol. En dan ontstaan ook hier wachtlijsten. Maar wie weet, misschien hebben de initiatiefnemers alweer plannen voor een nieuw project. Af en toe borrelt er wat, maar dat laten we nog heel even in de ijskast staan. Want ik blijf nog in het bestuur zitten, dus er is nog flink wat werk te verzetten. Want het staat er nu, maar het moet ook goed blijven draaien. En je bent net in de opstartfase, dus dat betekent dat er toch nog wel wat werk verzet moet worden. Het wordt vervolgd. Het wordt vervolgd. Kindcentrum Het Landhuis heeft een Nederlandse record verbroken. De kinderen van de kinderopvang en BSO hebben een papieren slinger van 13 kilometer en 275 meter gemaakt. Dit werd gedaan in het kader van het 12,5-jarig bestaan van het kindcentrum. Zaterdag werd de slinger vanuit de school over het voetbalveld uitgelegd. Het was nog spannend of het record gehaald zou worden. Uiteindelijk was de slinger langer dan het record dat op bijna 11 kilometer stond. In totaal hebben de kinderen er zo'n 6 weken aan gewerkt. Ook ouders, broers, zussen en zelfs opa's en oma's hebben meegeholpen om het record te bereiken. Donderdag om 5 uur 's middags was het dan zover. Alle kinderen stonden klaar om weer mee te doen aan de jaarlijkse avondvierdaagse. Om 5 uur werd gestart met de 15 kilometer. Daarna volgden de 10, 5 en 3 kilometer. Er doen dit jaar rond de 3000 deelnemers mee. Dat is weer iets minder dan vorig jaar. Elk jaar loopt het aantal eigenlijk iets af. En dit heeft vooral te maken met het aantal leerlingen in Venray. Dat er op de scholen toch minder kinderen in de klassen zitten. En dat merk je natuurlijk overal, komt dat terug. Er zijn al een paar scholen zijn ook al dicht in de gemeente Venray. Dus dat betekent dat je gewoon al scholen mist. Ja, dus ergens ga je dat ook in de activiteiten voelen. Gisteren kon iedereen onder een stralend zonnetje beginnen met de eerste dag wandelen. Ook voor de rest van de dagen zijn de weersverwachtingen erg goed. De organisatie denkt dan ook dat het mooie weer toch nog een positief effect kan hebben op het aantal deelnemers. Ja, ik verwacht ook in de loop van de komende dagen nog wat wandelaars die misschien toch nog 1 of 2 dagen mee willen lopen. Omdat het juist zo mooi weer is dat ze er alsnog voor kiezen. Dus misschien bij deze een oproep voor degenen die het nog leuk vinden. Zondag is de laatste dag van de avondvierdaagse. Dan wordt er 's ochtends gewandeld en 's middags start het défilé. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot zaterdag 12 uur 's middags. Zaterdagavond is een herhaling van de Passie van te zien. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomend weekend blijft het overwegend droog. Morgen is het vrij zonnig. Vanaf zondag zijn er wat meer wolkenvelden. Zaterdag wordt het maximaal 23 graden. Zondag wordt het iets minder warm met 21 graden. Dankjewel voor het kijken en een heel fijn weekend.